Ik zit op Discord. Kijk wel even wanneer je klaar bent met je voyage. Ja, nou ik denk ik begin ook niet helemaal omdat ik niet. Ik heb geen idee hoe lang ik heb. Dus ik kan niet vooraf zeggen, oh ik kan nu 2 uur spelen of. Oh ja, boeien. Yo. Hey. Hey. Yo. Zou ik mee kunnen doen? Ja. Kijk, mooi. De boys hebben zijn voyage af aan namen. Ja, of desnoods slaat ik hem af. Zo boeiend is hij ook weer niet. Ik zoek een of andere varkens graf. Dan maak ik mijn eigen varkensgraf. Vergeet ze niet te voeden. Hij is best sterk. Nou, dan sluit ik eens wel af. Ik heb mijn computer vandaag schoongemaakt en ik merk echt verschil. Al dat sperma. Of vies beuk. Nee, echt. Ik denk wel een kilo stof. Alright, ik sluit het af. Lief game. Ik weet ook dat het vorige keer zo lang duurde voordat ik een invite kreeg. Hij moest eerst de Xbox app openen voordat ik dingen kon ontvangen. Ik moet nog even de Game Pass verlengen. Oké. Jammer, ik heb een kater, Bas. Ja? Nee. Ik niet. Gefeliciteerd trouwens, allebei. Dank je, dank je. Was erg gezellig. Ja. Echt een toffe dag. Spannend. Ja. Dames het minst. Ja, die stonden op een gegeven moment 1-6 voor. Nou, het stond op een gegeven moment stonden die 9-3. Ja. Die van ons was wel spannend, ook omdat ze de laatste periode, vierde periode, op iets van 6 minuten voorsprong opeens weer terugkwamen. Dus toen stonden we weer 1 punt verschil. Terwijl we daarvoor 3 punten verschil stonden of zo. Zij scoorden 2-3 keer achter elkaar in minuut tijd of zo. Dus toen werd iedereen een beetje zenuwachtig, maar daarna pakte het weer op. Wil je hem nog een keer sturen? Yes. Oh, je moet je Game Pass verlengen. Is natuurlijk afgelopen. Ja, ben ik klaar. Ja,
goud voelt wel een stuk beter dan 2 jaar geleden toen we gewoon met 2 teams zilver pakten. Ja, ik kwam, ik was nog eens wakker en ik loop naar beneden toe. En we hebben 2 jaar lang hebben we die zilveren medaille van mijn broer om de deurbel heen gehaald. En die zag ineens hangen, hey, wat is dat dan voor medaille? En er stond Manmeer Cup 2015-2016 op. Hey, dit keer hebben we goud. Ja. Oh. What the fuck was dat? Uitrekken. Oh ja. Yeah. Alles kraakt. Ik zit toch al in je part. Ja ja, ik doe gewoon weer even group invite. Oh ja. Oh my god. Het is niet handig om in de Xbox-app party te starten. Ik ken ook, maakt niet zoveel uit. Tja, nog lang geleden zeg dat ik me zo beroerd voel. Echt, nou, heb je diep in het glaasje gekeken? Ja, Connection Lost. De sponsor had ook nog eens... grote kist speciaal biertjes. En, ja, we hadden 200 bier koud. Zelf, trouwens. Half litertjes. En er nog een aantal kisten van de sponsor. Ja. Hoe laat was het geworden? Ik was 1 uur thuis. Maar ik moest wel 's ochtends. Ja, maar ik ben al de hele dag weg. Hè. Want ik moest 's ochtends nog snel boodschappen doen om 9 uur. Dus 9 uur moest ik al klaar zijn met ontbijten, boodschappen doen. En daarna 10 uur werd ik opgehaald. Dus vanaf 10 uur weg, 's ochtends. Dus een lange dag. Ik ging om 1 uur met die jongens naar de stad. Ja, nou dat heb ik achter. Toen ben ik sneaky weggegaan. Ik had al helemaal gemerkt dat die speciaal biertjes erg hard bij mij aangekomen waren. Maar ik had niet die normale van jullie gepakt. We zaten op zo'n kistje en niemand wilde die. Nou, die heb ik eigenlijk volgens mij zo'n hele kist met Stuart met z'n tweeën weg zitten tanken. Dat was niet goed. Ik was gedisconnect. Wil je me weer inviten? Oh ja, ik zie dat. Oh, ik dacht dat we nog op Corné aan het wachten waren. Maar die zit erbij. Bevestigen. Ik hoop dat dit keer niet crash als we een kraken tegenkomen. Yep. Want ik denk dat de reden was vorige keer dat ik gecrashed was. Ja, je bent wel wat loot misgelopen inderdaad. Ja, helaas. Dat is wel pijnlijk. Dus je betaalt nu 9 euro nog wat voor een maand of zo? Ja. Oké. Okay. Nou, als het goed is, komt die andere ook binnenkort uit. Gooi dat ding. State of Decay. Ja. Ah, die red ik net niet. 22 mei. Ja, moet je nog een maandje erachter aan op vastplakken? Mij zag ik jouw textbox in-game ook. Ja, je hoort me dubbel waarschijnlijk zelf de keeper van. Oh, yes. Ja. Ik hoor je dubbel. Dubbelfeest. Ja, eerste keer ooit 3 teams, 3 bekers.
Ja. Eerste keer ooit dat één club alle bekers heeft, volgens mij. Ja. Dat is een pauper systeem. Als je je primary use unbind van je left mouse button, werken de menus en zo ook niet meer. Oh crap. Ja, dat is irritant. Dan moet je met je pijltjes werken. Ik zie een gezonken boot. Die eerst maar even doen. Ja hoor. Soms vind je dan al best wel leuke dingen. Ja, trouwens, laten we eerst even de... Oh, een fort ook trouwens. Merchant. Oh, oké, okay, dan niet. Ik wil zeggen, laten we eerst een merchant voor het starten. Dat heeft niet zoveel zin dan. Wil je weer een fort doen? Tuurlijk, lachen man. Oh nee, nee. Oh, Gerard barst er ook zoveel loot van. Ja, moet hij weer net weg. Ik moet even inhalen, toch? Hij zegt wel nee, dat ze... Ik moet weg en ik was gecrashed. Ja, dat zeg je. Maar je moest gewoon weg. Nee, ik was echt gecrashed. Uh-huh. Je beeld ervoor. Tuurlijk. Waar is die second? Naar rechts. Zie die zie je? Zo dichtbij. Ja, yeah, laat het anker maar verzakken tot het laatste puntje, zeg maar. Ja, laat maar weten. Ja, yeah. Ik moet gaan gokken waar die is, want er zijn hangen ervoor. Iets verder naar links. Maar Bas kan je er wel heen sturen, toch? Want ik heb nu een anker vast. Ja, links. Oké, als je nu rechtuit stuurt, dan Ja, recht vooruit. Ik zeg gewoon niet, anker kan laten. Nee, ik kan het net zien. Oké. Ja, maar... Om. Ja. Oh, crap! Net te laat. Net op. Is de bedoeling om de zij langs te leggen, zeg maar. Was gewoon niks stuk, hè? Fuck. Nou, dat is je perfect getimed. Oh, ik kan gewoon op het schip springen. Nou, eens kijken wat hier allemaal ligt. Vergeet niet cannonballs en zo mee te nemen. Lijkt alsof hier al geloot is. Ik zie helemaal niks. Ja, ik ook niet. Nou, kunnen we in ieder geval stokken, cannonballs en zo. Dat is waar. Niet stikken. Hadden jullie het berichtje gezien van wat voor schip dit was? Wreck of the... Nee, oké, okay, dat is goed. Dat spawnt bloed namelijk, dus... Ik zag geen boot dichtbij. Nee, volgens mij zit er niks.
Is iedereen aan boord? Nee, ik ben aan het plankjes halen. Hieronder is het nog eens wel wat kunnen ontspannen. Plankjes en bananen en zo. Er zitten hier nog sowieso 5 bananen. Wow. Nou, het spel dat ik vast had. Ja, leuk is dat, hè? Ja? Ik had net een raadsel en dan moest ik bij een gezonken, nee, een achtergelaten reddingsbootje muziek gaan spelen. En dan, toen gebeurde er iets. Ja. Is het best leuk. Ja, van best grappig. Oh, ik zie daar rechts wel een boot trouwens. Tussen die twee rotsen door. Hij lijkt stil te staan met zeil uit, dus ik weet niet of hij anker voor heeft. Of... Waar? Nee, hij gaat nu net, denk ik, achter die linker rots van die twee. Hij gaat net achter de linker rots. Die twee dikke rotsen die hier dichtbij staan. Ja, ik zie hem. Ja, hij staat stil volgens mij, weet. Nou, dat lijkt niet op. Niet? Nee. Netjes. Strak er tussendoor. Het is moeilijk te zien. Nee, hij stinkt. Hij is gezonken. Nee toch, hij zit voor ons. Volgens mij stinkt hij. Of lijkt het maar zo? Ik denk dat het maar zo lijkt. Oh ja, het leek maar zo. Hij ging gewoon zeg maar diep in een golf. Maar stel, ligt hij wel stil. Ja, dit is wel stil. Ik denk dat hij aan het wachten is dat iemand die skull gepakt heeft ofzo, denk je niet? Ja, zou goed kunnen. Ship. De zeilen staan niet heel best meer, maar... Dat is wel goed. Ik zie dat hij nu al beweegt. Ik denk dat hij nu weg gaat varen voor ons. Zijn er iets bij staan? Ik denk gewoon badkamer. Zeilen staan goed toch? Ja, nu wel. Ja. Ze stonden op richting Doodshoofd. Eiland. Ja, ik denk dat we die anderen niet inhalen toch of wel? Nee. Klein bootjes even kijken. Als hij iets te veel naar rechts gaat namelijk, dan... Dan hebben wij wind mee en dan halen we in. Draai iets bij naar links, de zijde. Zo. Joep.
Ik ben aan het repareren, we maken water. Yep. Ik kan het niet zien wat hij doet nu, hè? Dus hij gaat naar rechts. Gaat naar rechts. Als je gewoon rechtdoor gaat, is het goed. Zeilen. Waarheen? Iets meer naar het midden. Nu helemaal naar links, een beetje als je hem wil inhalen. Ja, een beetje hopeloos dit. Ja, laten we naar het fort gaan. Volgens mij zag ik net dat er één iemand op zat, dus als hij in zijn eentje zo reet wil komen als wij bij dat fort zitten, dan knallen we hem dan wel de maan in. Yes. Ja, hij schiet nu op ons. Oh. Ik draai iets verder door naar rechts. Even kunnen varen. Op het fort. Hij komt recht achter ons aan. Ik ga kijken of ik hem kan boorden. Yo. Als je nu het water in springt, dan ga ik gewoon recht. En dan volg je hem misschien. Je moet waarschijnlijk gaan repareren, Bas. Ja. Zodra ik beneden kom, worden we een keer geraakt. Kut. Ze wisten het. Ik was geboord, maar ze schoten meteen neer. Jammer. En ze hebben trouwens en een gekleurde boot en speciale zeilen en zo. Dus ik denk dat ze zijn met z'n tweeën. Ik denk dat ze wel weten wat ze doen. Toch? Ja. Pak ze. Netjes. Kut. Ik ben doodgeschoten. Veel boven de waterlijn geraakt. Holy shit. What the fuck? Ik ben ook dood. Oei. Waardoor? Door een gas met de shotgun. Nee, dat was mijn probleem ook. Gewoon met de kanon erop geschoten worden. Oh, ze zijn gezonken trouwens, hè? Ja, weet ik. Oh, netjes. Sleeping with the fishes. Zijn er zo'n founder sale trouwens, hè? Ja.
Oh shit. Iemand op ons boot. Waar? In de dek. Nee, de dek. Is dood? Ja, ik heb hem gekild. Mooi. Sowieso dat hij terug kan komen. Ja. Nou ja, ik wil de boot eigenlijk nog iets verder varen. Oké. We zitten nu wel een beetje op een hopeloze plek als we ooit een keer echt weg moeten varen namelijk. Oké. Welke chest heeft hij het over? Flauw idee. Bas, kan je dat stuur recht doen? Hij staat nu helemaal naar rechts. Komt iemand in het water? Twee gouden dingetjes en links, toch? Ja. Yes. Oh fuck, ik moest racen. Oké, zo houden. Crap. Breng me dood. Waar is de kraal links sturen nog? Yo, recht. Ik ben wel naar beneden gevallen. Ja, je was dus bang. Volgens mij zitten we vast. Is het vast? Nou, het anker is geraced. We gaan niet naar voren. Dan moeten we gewoon naar rechts draaien en dan moet je repareren. Joe. Ik word niet gerespawned. Mijn scherm blijft zwart. Ik denk dat we zo ook vast blijven zitten, want ik ga proberen de boot weg te duwen. In een klein schip, dan glitst hij zichzelf terug als ik het doe. Nee, kijk, de voorkant zit vast. Dus de enige kans die we hebben is helemaal naar links draaien. Dus dan moeten we helemaal naar links draaien. En dan moeten we een rondje maken. Ja, moet je voor de twee voorste en middelste zaal of helemaal naar boven doen. Ik hou gewoon een zwart scherm. What the fuck? Wist je gewoon CFT's afsluiten en opnieuw joint? De kleine boot is er ook alweer bijna. Ik start hem opnieuw op. Yo. Via Xbox kan ik jullie joinen, toch? Dat is ja. Goed zo. Laten ze allemaal maar op, dan kunnen we het schip draaien voor waar zij zitten. Dan denken ze, oh, we kunnen ze zo benaderen en dan draaien het schip en dan kan je ze nog gewoon helemaal kapot zitten. Ik
Okay, ik ben er weer. Hij is aan het laden. Waarom gaan die dingen niet dood? Die moeten niet in het water, hè? Tenminste, die er net waren, moeten niet in het water. Ik weet niet of je ondertussen bij volgende wave bent. Nee, want dat kleine schipje is weer. Oké, ik ben er weer. Het is wel irritant dat het schip zeg maar super dichtbij spant. Ja, dat gaan ze fixen. Wanneer ga je hem draaien? Als ik zie dat hun, als jij kijkt op wanneer ze hun anker uitgooien. Ik ga nu draaien. Ja. Jammer joh. Het toch schieten. Zij denken er echt fuck. Ik ga het schip bijdraaien. Oeh. Skelet. Kill het skelet. Ik ga erheen. Ik klim erheen. Je bent dicht bij de toren, toch? Ja, ik hoor ze. Oh, ze zijn weg. Wie zijn weg? Ja, ze varen weg. Ze stoppen. Oké. Het is dood. Ik kan niet die dingen in het toren gebruiken. Ja, er liggen hier sowieso mokers veel tonnetjes. Oh, ze zijn gezonken trouwens. Laden in het schip. Die guys zijn gezonken. Oké. Okay. Maar ik denk dat ze nog op het eiland blijven. Ik zie ze niet. Ja, ik ben aan het kijken uit de toren. Ja, ik zit in de andere toren. Oh, ik zie er eentje zwemmen. Oh ja. Zit er eentje onder je, Mark? Als ik hem hiermee raak. Jammer. Hij komt niet omhoog, wel. Nee. Oh, prachtig. Wat? Heb je hem? Ik schoot mezelf tegen de mast om hier te komen. Dat vond ik. Maar waar is die knakker? Hij is diep onder water. Ik zag hem niet omhoog komen. Ik kan hem om de sniper te pakken. Want hij zat bij onder mij, toch? Nee, ik zag een ander volgens mij. We zijn aan boord, toch? Of niet? Oh, jullie zitten aan boord. Ik zit aan boord. Ja, ik ook. Pak even een paar van die tonnetjes voor extra shit. Ik zie die guy weer. Hij heeft een kist. Hij heeft een explosive barrel. Waar? Bij mij. Ha, hij is dood. Wat? Hoe leeft hij? Netjes, hij is dood.
Je hebt hem. Oh, your video driver crashed and was reset. Make sure your video drivers are up to date. Ik zie dat je wel die gast nog gekild hebt, dus zo. Oké. Ik was wat cannonballs. Ik was gecrashed en ik word doodgemaakt. Mike, ik zie mij. Hij had zo'n explosive barrel. Oh, exploding barrel gaat nu net af onder de boot. We moeten repareren. Oh, die gast had ik ook echt gezegd. Er was één guy met een exploding barrel. Ik had de barrel stuk laten gaan, maar die guy leefde nog. What the fuck? Hoe overleef je dat? Omdat hij onder water was? Maar die jongens weten dus wel wat ze doen. Dit is standaard shit. Als ik tegen die gast zeg, let op het schip en dan let niet op het schip. Kut, het water is echt hoog. Oh, het gaat echt hoog. Gasten. Kom je snel af en terug. Je kan zo even via Xbox, toch? Ik ben al zo'n mallen aan het scheppen. Dat waren alle gaten. Oké, het water gaat weer iets naar beneden. Maar kijk, ga straks gewoon op het eiland en schiet alle exploding barrels stuk. Zei je? Ga straks gewoon op het eiland en schiet dan alle exploding barrels stuk. Nee, dan kunnen ze het niet nog een keer doen. Ja. Hoe kan ik joinen? Via Xbox. Dan ga je eerst naar ons een van onze profielen. Bijvoorbeeld die van mij. En dan staat er een rondje met join game. Join Sea of Thieves. Oh ja, kan deel me een aanstond er. Denk dat die guys terugkomen? Denk het wel. Vast en zeker. Wordt het wel moeilijk om dat eiland te doen. Nou, het duurt gewoon wat lang. Hey, daar ben ik weer. Pak ook wat kanonskals op bankjes hier. Ja, ik kan niet zien wat ik heb. Ik zie nog geen ander schip. Een beetje die gast aan het killen. Oké, volgende wave. Sorry, ik kan zeg maar niet selecteren welk
items wil krijgen. Ik kan dus ook niks scoren. Die game is buggy. Ik ben dood. Ik heb mezelf opgeblazen. Hey. Maar met heel veel anderen dus. Ik hoorde een explosie en ik zag echt 20 mensen achter je aan. Zit er iemand nog op het schip? Nee. Ik niet. Ik denk het niet. Dat is een hele verwachte sponneke op het schip. Ja, ik ben gewoon voelend flanks aan het aanvullen en zo. Ik ben op een schip, kijk rond, ik zie niemand anders dus. Oké, top. Ik moet nog wat hoed en planks en wat bananen pakken. Oké. Okay. In ieder geval BTW dan de vorige. Het staat ook in een andere region. Een beetje de dark region. Opzoeken, PRB. Oké. Oh, ja, gooi ze het, lok ze het water in. Ik heb exploding barrel. Als ik hem kan pakken. Hij is een beetje glitched. Ik wacht op je. Schijt, ik kan hem niet pakken, ik moet de andere pakken. Oké, okay, kijk hier dan. Ja. Yeah. Ik weet niet waar die dingen liggen. Oh ja, ik heb er één. Kom maar aan, kom maar aan, kom maar aan. Ja.
prachtig. Holy crap. Het is even druk, werd in no time gekild. Oh, ik ben ook dood. Het zijn nu echt heel veel met het pistooltje, dat is heel irritant. Ja. Yeah. Ik denk dat ik in de top van het schip moet klimmen met een sniper. Dan kun je ze wel makkelijk neerhalen, want dan staan ze stil. Maar zo'n crash als je net had, dat had ik dus ook met die kraken. Oh jee. En je hebt wel de laatste drivers. Ik denk het wel. Nou, even kijken wat ik kan hier voor je kan. Dat is één. Overigens, als je skeletons in de toren ziet spawnen, dan betekent het dat. Nieuwe wave. Dat er schip aankomt. Ah. Oh, oké. Okay. Ze hebben toch ook wel eens een paar keer gespond terwijl wij nog aan de binnenkant zaten en dat we niemand zagen. Ze spawnen alleen als er een nieuw schip in de buurt komt. Oké. Okay. Iemand het anker aan doen, hè? Could you lower the back sail a bit so we move forward to the back bay? Hoe? Gewoon B. Hoor ik allemaal op de boot? Je moet ankeren. Ik zit op de boot. Oké, ja, raise the sail again. Die anker. Moet het nu op laag? Moet het anker omlaag? Ja. Nu weer omhoog. Nu hebben we weer geen snelheid. Dan rijken we even helemaal linksom. Heerlijk die stormen. Als je bij het anker wil blijven staan. Een nieuwe wave. Je laat me vallen.
Dan liggen we iets dichter bij de kust. Heb je het anker uit, toch? Of niet? Ja. De boot weegt nog steeds echt als een motherfucker. Dat was een bliksemslag. Ja. Wij zijn alle skeletons, Mark. Wat? Binnen ze. Het zijn metal, metaal, dus ze zijn door de regen heel traag. Nice. Maar we hebben geen exploding barrels meer. We kunnen vanaf hier schieten als je wil. Ja, maar ze zijn zo traag. Ik kom wel helpen met een shotgun. Flintlock. Goed plan. Ze hebben ook allemaal geen pistool, dus ze zijn niet echt heel moeilijk. Ik vind sowieso die metalen niet zo heel moeilijk steeds. Ja. Schiet er iemand met onze kanonnen? Nee, dat ben ik. Ik probeerde precies dat gaatje in te schieten, maar dat kan niet. Ze lijken wel redelijk weg te blijven. Oh kut, ghosties. Ik hou een lantaarn bij. Ik ga dood. Oh, volgens mij hoeft dat niet, want het is al redelijk dag. Het is alleen storm. Ja, als je nou iets verder naar achter loopt, dan kan ik schieten. Oh ja, dat is goed. Nee, niet andere kant, Bas. Oh ja. Bas, ga gewoon slaan. Het is dag. Wat zei je? Als je daar gaat staan, waar die kogel onder neerkomt, dan kan ik precies schieten. Oh, daar komen ze. Jezus, ze zijn niet te killen, joh. Wat is er? Doe alsjeblieft niet. Zo. Auw! Oh. Weet je hoeveel pijn dat doet? Is je heel irritant? Ja. Auw! Hij schiet tegen een stukje tegen mijn achterhoofd. Ja, nou en, waar maakt het uit waar je staat? Je moet geen elastiekjes tegen me aanschieten. Het doet wel pijn als je zo vol hard schiet. Auw! Oh! Oh! Godverdomme! Beetje broederliefde hier, hoor ik. Ja, dat doet pijn, hè? Ik noem dat gewoon irritant, maar dat ben ik. Ja, ik ga het niet zeggen. Komt waarschijnlijk omdat ik het kleine broertje ben, hè? Omdat jij het kleine broertje bent, hè? Ja. Wat ben je aan het doen? Ik ben de schip aan het leegscheppen. Ik heb net een aantal squad voor je kapot geschoten met kanon. Ja, met al dat regen. Die gasten zijn veel te sterk, joh. Ja, daarom ging ik al een beetje kanon schieten. Auw! Godverdomme! Ze regenen volgens mij, dus je moet... Hou alsjeblieft op, Jelle. Ja, weet je waar ik kan schieten of niet? Ja.
Nee. Nee. Volgens mij hier waar ik nu ben, toch? Ja. Ja, ik ga er nu weer heen. Doe het niet, alsjeblieft. Ik heb geen bananen meer. Oké, ik sta weer bij het kanon. Volgens mij zijn we de laatste aan het T-bagger nu. Ja, iets naar achter nog was, dus ja. Naast die steen. Is goed. Er is nu niks. Dus ik denk dat er een nieuwe wave moet komen. Ja, er staan sommige vast. Ja, over zit nog wat binnen. Over zit nog wat binnen. Ja, binnen. Hoeveel kunnen ze taken? Ja, heel veel. Pak hem. Hij is achter je aan, Echt. Je raakt ze met alles wat je hebt en ze gaan nog door. Dan heb je niet genoeg. Kijk, new wave. Op allemaal, het zijn weer trage slow-mo's. Nou, lock staat kanon. Oeh, volgens mij raakt hij zo. Yep. Ik heb er al heel veel van jullie uitgeschakeld. Ja, ik hoorde ze exploderen. Er was alleen aan het lachen. Ja. Helemaal top. Zwarte, rechts. Oh ja, crap. En nu is het wel avond. Dus nu heb ik denk ik wel je lampje nodig. Zoals je weet precies waar je kan staan, toch? Ja, ik ga met mijn lampje staan. Theo. Die laatste mag je zelf doen. Slaan. Goed zo. Ik heb geen zwaardjes bij me. Ik moet even kanonskogels halen. Maar dat ging best netjes. Ja. Maar die lampen die hier staan, hebben die ook effect? Ja toch? De schipslampen wel in ieder geval. Hebben jullie nog eens cannonballs gezien? Weet ik niet. Ik heb zelf... Torches of echt candles? Cannonballs. Oh, ja. Tweede verdieping van dat gebouw. Tering. Check er niet één, man. Zo. Dan heb ik een 9. Het zijn weer van die blauwe gasten. Ik heb er nog 10 hoor, dus die zal ik zo even droppen. Ja, het schip heeft er ook nog 60. Maar ik dacht, nou, laat ik eerst buiten opmaken. Nou, het zijn er van die irritante gasties. Op naar het kanon. Zit je in het kanon? Ja, ja. Deze zijn wel makkelijk te doen, hoor. Ja, dat denk ik ook. Oh ja. Ze hebben geen armor.
Klaar, we hebben geen schip meer nodig. Nee, ik gebruik het schip sowieso niet, hè. Nee, oké, maar. Oh, je zit daarboven. Ah. Ah. Hier waar ik zit, zitten nog een paar kanonsballen ook. Als die gasten dan bij ons op de top komen, dan kan ik ook nog terugschieten. Hmm. Oeh, dat deed pijn. Weg. Even een banaantje eten. Bij een normale wave een kanonschot wil, moet je het even zeggen, anders doe ik het niet. Oké. Okay. Zitten daar links nog een aantal vast, ik weet niet of je ze kan zien. Kan je mijn schot zien? Ja. Daar. Oh ja. Bam. Makkie. Nog meer normaal, toch? Ja. Kut, ik ben dood. Ik ook. Hm? Oké. Zeg je? Oh, dat is goed. Ik doe dit fort gewoon afspelen. Breng alle spullen, alle goud naar binnen en dan zijn we klaar, ja? Is goed. Dat moet je zo weten. Ik zei het tegen Chantal. Dat dacht ik al. Met Corné en Bas. Keeper. Keeper Bas. Keeper Bas. Tot uw dienst. Wat zeg je? Bananen nodig. Wat? Je kreeg een kanonskogel voor je bakkers niet. Ja. Oh nee, nu ben ik dood.
druk. Ah, oh, crap. Nee, de boot gaat weg, hè? Ah, nou. Oh, nee. Oh, de kapitein is er. Oh, de kapitein is er. Maar ik heb bijna geen levens. Het is wel de kanonskogels op de kapitein. Oh, ik ben dood. Niet te horen killen. Ja, ik ben ook dood. Hans Klok tot uw dienst. Holy crap, ze schiet op ons. Ja, dat klopt. Ik probeer hem dood te schieten, maar... Oh, ik ga wel erheen. Ik repareer wel. Ik klim omhoog. Ze raken ons wel boven de waterlijn, dus. Skeletons zijn dood. Waar is de kapitein? Weet ik niet. Oh, ik zie hem, hij is hier. Nog een keer. We worden nog steeds beschoten. Oh, dat doe jij. Dit doe ik. Waar is de kapitein? Kut, ik ben dood. Ik had flink in die kapitein zitten hakken, dus ga door. Hij zat op banaantjes en zo te eten, dus volgens mij was hij bijna dood. Hey. Wachten we op elkaar of mag ik maar openmaken? Open.
Dus we hebben hem gehaald. Yes. 4 exploding barrels. Wat? 4 exploding barrels. Wat doe je ermee? Beetje laat. Lower the anchor. Daarbij kon ik hem niet leggen. Mooi. Wil je de barrels ook mee? Ja, alles gewoon. Die kun je ook in leven voor geld, hè? Ja? Ja. Zet ze wel in de mast helemaal bovenaan, dus doe ze als laatste. Hey, waar de fuck gaat het schip heen? Volgens mij is die is het anker een beetje bukt, denk je niet? Denk het wel. Nee, ik denk dat het vast staat op de grond en dat hij nu de physics engine goed heeft gedaan. Verstopte kist. Hey, relaxter Josh. Kom, ga samen. Goed kijken. Het was alles toch maar. Ik dacht het wel. Ja, ik zie ook niks meer. Alright. Let's bring in the gold. Moet ik het schip even terugdraaien? Nee, kan niet uit. De physics engine duwt hem weg. Dat mag niet dichter bij de kant staan, denk ik. Aanstaan op Discord. Ik heb gewoon voice aan, geloof ik. Ik had eigenlijk half verwacht dat het kleine bootje al terug zou komen. Eigenlijk wel, hè. Ja, dat had ik ook wel verwacht. Nee, ik vind het veel gedoe om steeds je knop in te drukken om te praten, dus zo. Ik vind het prima. Ik heb wel een knopje op mijn mic, die zet ik wel aan of uit. Dit is wel een mooie schedel. De schedel is niet in de captain's cabin leggen. Waarom mag ik niet? Ze geeft het licht. Ah. Als je iets vast hebt en je dan is dat niet te zien in je schaduw. Oké. Valt me op.
Er is nog een shipwreck rechts trouwens. Niet dat we daarheen gaan. Oké. Okay. Is dat alles? Ik denk het wel. Wat heb je met Exploding Barrels gedaan? Ze zitten nog hier in de punt. Moet ze nog omhoog tillen. Je moet toch in de mast? Nou, dan kunnen we gaan. Voor de rest zit alles aan boord. Ik zie er maar drie staan, we hadden er vier, toch? Volgens mij, ik dacht dat er zoveel stonden boven, maar... We hebben in ieder geval een fijn windje. Not. That's our ringer is a bit out of town. Dit is wel het leuke aan het game, aan de game trouwens. Ja, dankjewel hè. Ah, daar heb je
jouw kot kan opvangen. Ik vind het eigenlijk niet kunnen, jongens. Ik vind eigenlijk dat schadelijk bestraft moet worden. Zullen jullie het daar niet mee eens? Nope. Nee, ik vind dat het tegen het gevangen op staat. Ah, sweet. De voorste twee zuilen naar beneden. Of naar boven bedoel ik, sorry. Die zet gevangenisstraf op, toch jongens? Hint, hint. Anker naar beneden, maar niet helemaal. Oh, inderdaad, er zit ook nog een zonker schip. Net aan een puntje boven water. Ah, fuck it, gooi maar gewoon naar beneden. Holy crap. Oh, dat is wel een outpost die ver uit elkaar ligt. Hebben jullie de schedels al? Ik heb één gloeiende schedel. Wat doe je? Ik ga hem proberen iets beter neer te leggen. Waar moeten die vaas en zo heen? Ook bij die goud, Schmidt. Zijn ze het al? Ben je klaar? Ja, bijna. We zijn nu aan het inleveren. Ik ben level 20 nu. Maar heeft iemand die strong... die stronghold skull gezien? Nee. Die gouden. Ja, er was één gouden skull, maar geen stronghold skull, toch? Ik heb hem niet gezien. Niet dat ik weet. Dat is echt maar één skull. Dat is niet waar. Nee, wel. Een skull is er altijd. Ja. Ik had er meerdere buiten gelegd. Zou ik die gewoon vergeten? Nou, ik had gekeken waar we al die chests gedaan hadden. Dat was leeg. Ja, daar lagen de skulls. Zou die gasten ergens verstopt hebben of zo? Hier is hij. Oké. Waar lag hij? Echt nu op het Oké, ik ga hem wel inleveren.
Ik denk dat het ons anker bukt is ofzo, want toen liggen we al een tijdje stil. Maar ik hoor ook constant het anker als ik bij het schip ben. Hij is constant aan het ratelen. Horen jullie dat niet? Zeg, het is niet goed met die boot. Ja. Laat de zinken en een nieuwe krijgen. Nou, ik stop ermee, dus ik weet niet of jullie doorgaan. Ben je er vanavond nog, denk je? Of, Nee. En morgen ging je familie toch? Ja. Overdag. Oh nee, dat is avondeten. Dus dat is pas 's middags. Dus misschien ergens overdag nog. Maar kleine kans, het is echt ook Pasen. Dus ik ga ook hier eieren verstoppen. En dus, nee, het gaat niet lukken, denk ik. Oh ja, tuurlijk. Ja. Hey, hadden we toch een chest gevonden in die gezonken boot? Kennelijk. Ja, hij stuurde al, I've got a chest, maar ik had niks gezien. Ja, hij had een Marauders chest. Ja. Oh, ik denk dat ik ook met de merchants nu eindelijk 15 ben. 15? Ja, ik ben nog niet zover. Ik ben 6 bij de merchants. Ja, dit doet het op zich wel goed qua geld. Stiekem wil ik wel een coolere boot hebben. Ik ben ervoor aan het sparen. Oh ja? Ik heb nu bijna 40.000. Nice. Ik heb nu 19.000. Maar ook nog nooit dat gekocht. Het is ook wel jammer dat je niet geld kan samenvoegen dan, hè? Ja, ik snap het wel. Ja. En dan zou je samen, stel dan doneer ik 20.000, die andere 20, dan heb je samen een shit. Weet ik veel. Maar dat hebben ze in principe al, hè? Dat het gecombineerd wordt op je schip. Ja, dat is waar. Was dat alles? De explosive barrels, fuck ik. Ja, die zitten er nog bovenin. Oh ja, zoals ze van naar beneden gooien. En hier ligt op de kant nog van alles, hè? Wauw. Waarom zwem je dat hele stukje? Zwemmen gaat sneller dan lopen, hoor, met zijn zwaardje. Ja. Naar de merchant met die dingen? Ja. Ik heb mijn been gebroken. Oh. Volgens mij zijn die rare teas ook nog best wel kostbaar, toch of niet? Geen flauw idee. Waren alle explosive barrels nu ook al meegenomen? Die liggen op de kade. Oh ja. Hallo.
Oh. Hm? Je kan niet op mijn weg heen schieten, toch? Sowieso met de shotgun, dus het is gokpaleis. Bijna 9 met de merchant. 13 met gold holders en 12 met souls. Oh. Hey, level 9. Ik heb een scherm gebukt, moet je in Discord zien. Hm? Moet je Discord kijken? Ja. Ik zie niks. Oké, er komt een. Oh ja, dat heb ik ook wel eens. Het is super irritant. Zwarte balk. Ja, dat is super irritant. Weird. Anyway, eet smakelijk. Yes. Yep. Maar hetzelfde. Mazzels. Farewell, fortunate one. Het verdemmen. Wat? Niks, er is iets in het spel. Jesus. Geluid, jongen. Erg, hè? Ja, ik ga afsluiten. Mazzels. Later, ik ook.